Nou, hoi. Hoi. Hoe ben je iemand van? Aan het hinderrijden? Aha. En hoe gaat het? Goed. Doe je dat elke dag? Nee. Alleen op een Monday en een Wednesday. We binnen bij, op Mandy en Waasdi bij Spaak en Weppen, dus... Oké. En dit is Titi? Ja. Oké. Ik ken net bij hem thuis. Nee. Ben je hem zusjes? Ja. Dus hij is van jullie beiden? Alle twee lievelingsdier is een hinder. En ja, we vinden het gewoon leuk om ze te verzorgen, ja zo. Je kent er bijna alles mee. Wat ken je hem er mooi dan? Je kan er rijden, poetsen, je kan een blokje rennen. Helemaal lang. Ja. Ik ga hem een keer krijgen op mijn jetje. Ik weet net hoe oud ik wie toen. Maar hij is al best wel oud. Wat zei hij met hem? Nou, hebben we een verrassing voor je? Nou, de karren die stier op rit. Bij Spaak en Weppen. En toen kwam er een pony uit. En toen? En toen ronk ik klik naar daar. En sindsdien best een beetje verliefd op hem. Ja. En hoe heet hij? Pippeloentje. Nou, hij stier is bij een manege en daar gaan ze hem zo nemen. En ja, toen gingen wij zo verder bij die namen. En is hij lief? Ja, heel lief. Ja. Ja. En hoe gaat het dan bij die zuske, hé? Goed. Ja? Of heb ik wel eens even ruzie? Nou, net vaak. Net om het pippeloentje. Nee, het gaat eigenlijk altijd goed. Hé, maar dan wist ik grutter, hè? Ja, En hoe moet het dan met pippeloentje? ja, dan kan ik er net weer op rijden. Dan mag mijn zusje erop rijden de hele tijd. Ja. Maar was dan ik nog een oor? Hinder haar? Ja. Ja, hinders binnen het wol. Ja. Als ze maar kan rijden en wat een beetje gezellig binnen. Net dat het hinders binnen die altijd bokken en stijgen en bieten. Ja, die ben er ik? Ja, haar ik in. Ja? Ja, die zit ook bij mijn paak en we hebben een bon. Dat je nog dingen voor squallen doen of hij nog geen huiswerk? Nee, we hadden nog geen huiswerk gelukkig. Oh, oké. Dat scheelt. Mhm. Dus en wat zie je hem nou nog doen? We gaan nou weer om naar die boerderij en daar gaan we nog een stukje meer die kant op en een keer Enschede rijden.